Ik nog een ontvangstcomité. Dat was meisje. Nou, voor ons is het ook bijzonder, want u bent de eerste gast die wij Oh, ophalen. ben dat? Ja, hartstikke leuk. Kapsalon Subliem bezit 24 jaar. Ter ere daarvan hebben ze tijdelijk de Subliem Taxi introduceren. Het is een pilot voor ouderen die het net meer zo goed rennen kunnen en graag ophalen willen voor een visite onder de kapper. Ja, vooral ook het sociale stuk en ook mensen die hulpbehoevend zijn, die er eigenlijk moeilijk uit kunnen komen, toch dit aan kunnen bieden, zodat ze bij ons in de salon een behandeling kunnen krijgen. Maar dit is nog nodig, dat kan je wel zien. En alles wat netjes in het model. Dat is geweldig. Want zo was dan hang ik van een van de bijna al die het meer heen brengen, want ik kan zo veel niet meer rennen. Nu hadden we voorten binnen. Oh, met meer zo goed. En kreeg daarom waard vrouw Vlasman ophellen. Haar man hield in de krant te lezen en het lieke haar wel wat. Ze wie de allereerste dikke broekmeidse mocht van een taxi. Ja, je ziet in je klantenbestand dat mensen door wat voor reden niet meer in de salon kunnen komen. En die missen wij. En wij hebben ook als taak, zeg maar, om daarop toe te zien dat zij wel in het sociale mee blijven doen. Vind je het al wel mooier worden? Ja, natuurlijk. Daarvoor ben je heen, anders kom ik je net. Maar ze doet ook zo naar best. Nadat de skeren er even terug in de helle is, zit vrouw Vlasman er weer kreeg bij en brengt de taxi haar weer thuis. Nou, prima. Heel gebak en thee. Nou, wat wil je nog meer? Je bent goed te zorgen. Ja, goed. Je maakt het lang op tarre. Denk je ook dat jouw man het ook mooi vindt? Nou, best wel bereiken niet. Want van hem ons ziet het net zo. Ik zie het wat wild. Hast de kamer nog net terug. Heel hartelijk bedankt. Ja, heel graag gedaan. Nou, Hartstikke fijn mooi. dat het zo cool. Goed Bij zo. Oosterdank wat hier er weer al is. Nou, belangrijk.